zo stil in mij. Ik heb nergens woorden voor, het is zo stil in mij. Wiens hart is het rood? Een pakketje schoot en de laagje groot. Ik kreeg toen een vriendin waarmee ik alles deed. Als zij begon te zoenen, dan veeg ik met haar mee. Dag zuster, ik kwam van binnen. Dag zuster, doe iets aan de pijn. Dag zuster, dan ben ik zitten aan de zon. Dag zuster, oh, haal ik de morgen. Dag zuster, doe iets aan de pijn. Nou Stefan, je bent een popster geworden, wat maak je me nou? Dat is, je bent de eerste die me zo noemt, dat is wel leuk. Dat is hartstikke leuk, dankjewel. Wil niet worden in Schotland, want Schotland dan is me te laat. En de USSR, dat gaat ik net te ver. Want ik is een leven op de toon. Kun je dansen op de maan? Is er een plaats tussen de sterren waar je mee kan gaan? Vanavond, vertel het. Ja, heel goed. Dat is wel grappig, want we hebben het nou een keer of 13 gedaan, try-out zo. En dan merk je toch dat het toch weer een soort extra dingetje is. Maar extra spanning wel erop, maar ja, het ging goed, het was te gek, ja. Bijzonder is dat, dat mensen na 30, 35 jaar jouw liedjes nog uit volle borst meezingen. Ja, dat hadden wij toen niet gedacht. Nee, het leuke is dat, een aantal van onze liedjes blijken een soort eeuwigheidswaarde te hebben. Het worden een soort evergreens. Volgens mij hoor ik weer iets heel bekends. Zet er net je nummer op. Ja, ja. Goh, hoe is het mogelijk? En mensen als Erik Meesie, dus jeugdhelden, jij was er niet geboren. Is dat niet gek voor jou? Ja, jawel. Het is erg zo gek. Maar ik zing natuurlijk zo vaak met die gasten dat ik nu wel weet. Ik heb er heel erg in verdiept natuurlijk, maar ik was daarvoor echt geen idee. Dus dat is wel leuk, omdat je dan je muziek weer wat breder gaat, zeg maar. Dat is hartstikke leuk. 3 uur 's nachts, 7 januari. Het komt een douche en dat inderdaad, dat je na al die jaren uit volle borst, al die jonge meisjes zijn inmiddels wat ouder geworden, is dat een probleem? Hoe leuk is dat? Dat blijft leuk, want de fans groeien gewoon met je mee dus, hè. En het leuke is dat de radio het ook nog steeds blijft draaien en daarom kan de jonge generatie er ook weer kennis van nemen. Dus dat vind ik eigenlijk het allerleukste, ja. Ik heb de kroeg, kan
halen. Van Amsterdam tot aan Maastricht. Toch zal ik altijd wat verdwalen. Dat houdt de zaak in evenwicht. In hokjes, popster, musicalster. Wij kennen jou natuurlijk van Jersey Boys en de Soldaat van Oranje. Wat ga je nog doen in de toekomst? Dat weet ik niet. Dat ze gaan sluiten, niet sluiten elkaar uit ook. Maar ik merk dat ik dit wel heel erg leuk vind. En ja, ik hoop dat wij hier gewoon lekker vaak kunnen gaan spelen. En dan zie ik het wel. En dat ik niet, misschien kom ik ook nog in theater. En ik sta nu nog steeds in het theater natuurlijk. Is dit alles? Weet je waar het is mee? Sexy als ik dans. Oh, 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 yeah. Ik voel me sexy als ik dans. Hey, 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 hey. Ik voel me sexy als ik dans. Het was koud, het was donker. Ik was helemaal alleen. Ah. En de film was afgelopen. Je tikt er op mijn schouders en je roept me. Ga je vanavond met me uit? Net als in de film, ik wil het. Net als in de film. Net als in de film, ik wil het. Dus jij blijft gewoon lekker doorgaan met Tootje Lager muziek? Ik wel, waarom niet? Wij hebben genoten, dankjewel. Oké, nou ik ook. Zijn ze goed, hè? Zijn ze goed? Dit hadden we nog nooit gedaan, hè? Dat is echt zo, trouwens. Het is niet ingestudeerd.